Remmeltegraaf, dakpanhandel. 14, 15, 16. Nee, 14. Oh, hoeveel mij je had? 10. Hoeveel mij je daarvan had? Hoeveel? 14 en 14. Deze vleugel, die past het beste bij deze vleugel. Die VH Portelberg, die moest linkse en rechtse van haar. Zie, die linkse en rechtse van RBB, met die snelle vleugel. Remmeltegraaf, dakpanhandel. Van die Vinkenberg links en rechts met een snelle vleugel, die kun je direct wel hinnen. Hey! Van Nico is je. Ja, die is spits. Ja, letterlijk en figuurlijk. Oh nee, kan het volhouden? Ja, die gaan terug. We zijn weer wachten wel even, want het is zo mooi druk om op een letter, maar die nog heel in druk. Nou, jongen, het gaat gewoon weer terug. De nette jongen, ja, dat is voor u mijn fietsje. Ja, Ja, absoluut. Hoe is het hier, hè? Best. Ja, maar wat gebeuren. Het is nog aardig druk op de 81. Ja. Voor een mooi weekje zomer wordt het eruit. En dan stap ik achter het huis, dus die de eerste te wachten. Dus die had de bal en de thee, tegelijk. En wat koffie met me op de gang. Dus, zij is het gang. Droom je er nachts van? Vanaf het verleden weekend tijdje, waardje en toonje, vreed en zaterdag kon ik heel slecht slapen. Eén keer wekker, ik kon nooit weer krijgen, want mijn hol is die tussen de pannen. Want dan ben je snel bezig, dan ben je snel met het verhaal van dakpannen bezig. Ze zweven je naast ik nog door de kop. Ja. Remmelt en net sliepen, dat bestaat net, maar dat komt nou wel voor. Ja. En hoe is het met jou? Vertel het maar. Nee, sleeppeltjes, hè? Oh zo. Dan komen we een heel eind. Ja, dan ben we een heel eind. Dus ja, dat hoeft nog net iedereen de wekken voor zeggen. Oh ja. Hé? Hoi Remmelt. Hoi. Deze man had notitie. Jellema. Jellema daar. Remmelt gaat onderwijs ook een boekje in de boeken om dat op te schreeuwen, maar het meeste wordt hier op schreeuwen en de bondjes gaan voor de verzekering. Schreeuwen we hierop. En de hele familie helpt mooi? Ja, dochter, zoon, een neef en een zusje van mij, mijn jongste zusje en haar oudste zoon. Hij is een man die had 18 links. Een gevelpan met strepen achterop. Ja, dat is wel lekker. Nou, moet even een ogenblik, dan gaat het te bot. Het moet ook eens een keer weer in gebeurd wezen. Zoals jong zegt, dan moet er nog wel eens een weer wat ophalen en nog weer bebellen. Dus ja, zo blijft het bezig. Ja. En jou hem dan jongens op zijn oude de bal? Mag ik dat vertellen? Nou, ja hoor. Ja, wel maar hoe dat ik wel eens. Ja, ik heb wel een schouderklapje bij. Ja hoor. Dan ken je er weer een snoren. Ja, dan kan je er met snor, ja inderdaad. Ja, nou Dan moet je maar eens ophouden. Ja, dan moet je maar ophouden. Oh. Dat maakt me net op, alsjeblieft. Ik ben er vrij trots op dat ik kan zeggen dat ik in 8 jaar bij de deur nog nooit een klap heb hoeven uitdelen. Dus dat gaat altijd, ik zet mensen eruit. Ze zijn wel eens vervelend, maar meestal als ik erop afstap dan is het wel genoeg. En dan luisteren ze meestal wel. Dus dat, ja, dat gaat altijd goed. Jo, ik wil een beetje inderdaad zo'n uitstraling wat. Ja, die gebruik ik ook zeker, ja. Dus show je even leuk? Ja, dan zet ik even mijn grappigste gezicht op, zou ik maar even zeggen. En dan, dan zorg ik toch wel dat de mensen eruit willen. Kist dus een heel leuk zijn? Ja, dat is moeilijk. Die is moeilijk. Je hebt een stel mafkezen bij, hé? Dat is waar. Maar meestal dan, kijk, mijn werkwijze is ook dat ik buiten de deur sta. Ik sta ook altijd hier bijvoorbeeld. Ik sta eigenlijk nooit aan de binnenkant van de deur. Dus ik zie al als mensen aankomen lopen, vooral vaak groepjes en
Dan zie ik al hoe ze zich gedragen en dan anticipeer ik daarop door alvast iets te verzinnen en zodat ze niet bij mij naar binnen gaan. Nee. En dat is gewoon mijn kracht. Voor bruiloften en partijen en dan op dorpsfeesten bijvoorbeeld in de feesttent, dan sta ik achter de bar. Bier tappen. Bier tappen, ja. Ken je dat een beetje goed? Nou ja, ik vond van mezelf dat ik redelijk goed was. En daarom heb ik me ook ingeschreven voor biertapwedstrijden. En ja, dat is zeer goed gegaan. Een protocol is er en aan de hand daarvan word je geacht het biertje te tappen. Met een droge doek pak ik mijn blad, maak ik helemaal droog. Maar dat moet echt officieel must dat eerst dan? Ja. En als dat vier is net kampioen? Nee, dan krijg je punten in aftrek. Leg ik een paar viltjes vast neer, spoel je het glas, draai in de beweging tot aan de bodem. Nou, dan loop je normaal gesproken om het bar heen en dan serveer je hem op zijn viltjes met het logootje. En zo heb je 2 prachtige biertjes. En daardoor heb ik gewonnen. Nou, proost! Ja, nu is het de hoogste tijd hoor. Kom, we gaan eruit. Kom Job, kom Job, kom.